lang geleden, toen we gewoon met de auto naar Denemarken eerst gingen. En toen zag ik dus steen mijn gaten erin. Ik was altijd wel creatief. En mijn broer had een blommenzaak. En daar hoop ik vaak en dan met bloemen wel creatief en andere dingen. Toen gingen we voor het eerst naar Noorwegen. Toen vond ik mooie stukjes hout. Dus dat we dus, liet lezen, want de auto zit vol en de band hier weer nog mooi en dit mooi en dat mooi. Maar er kwamen toch stukjes hout tussen. En ja, en dit is altijd, ik ben zo blij dat het op mijn paard komen is, want ik zie dat hout en ik zie dat direct ik al wat in. Een vogel en het meest maak ik dus beesten, maar ik ben begint met zulke kransen. En dan heb je een stukje hout in de hand en dat besjeu je dan goed. En toen kwamen ineens die vogels en dat is ook mooi, ja dat is echt mooi werk als je daar kunst van maken kan. Want dat moet ik dus bezien als kunst en dat doe ik nou ik, ja. Ja, in het begin dat dacht ik, wat moet er wel, maar dat goed. En ja, van de andere kant had het natuurlijk wat hele mooie dingen gebracht. Ja. Wij, door deze hobby van Jani, komen wij op de mooiste plekken. Tenminste, dat vind ik. Midden in de wereld. Op plekken waar het gewoon troogsnee toerist eigenlijk net komt. En daar genieten we beide van. Als wij ergens midden in de wereld staan en we zieken om hout. En de rendieren, dat zijn uw huisdieren hard. Die schalen die om elkaar camper heen. Daar kan je van genieten. Maar krijg als dit, en wil ik het even goed zien laten. Dit heb ik in geheel vond en dat is gewoon een warnekap. Dus alles zit erin, dat is door de natuur zo maken. Dus dat is toch prachtig. Dat is stuk goud. Mijn man en ik mochten altijd graag lipaziekje. En we vergelijken het wat met lipaziekje. Als je daar zo rinst en dan vies een mooi stukje hout, dan viel het als voor mij en voor hem nou ik een beetje. Want hij begint nou ik al aardig iets rond te krijgen. En ik word eerst net kwijt. Dat weer van mij en dat wil ik net verkepen. Maar ja, het huis zit nou al vol, maar nou vind ik het mooi, het oormeesken het mooi vinden. Zulke dingen vind ik dan wel, nou ja, daar vreeg ik dan een prijsje voor en dat in het shirt dat er een mooie vogel in zit en die heeft er geld verloren, dat vind ik, ja, daar groei ik zelf ook van. Maar Sabbatje, dat is een kamertje van mijn zoon geweest en daar, maar elke morgen als ik dan weer wat maken heb, dan moet ik als ik van buiten kom, zou je bij bijen doen. Even zien hoe het mayonaise of jongens, als dat bij het gongst, even op het kamertje en dan zat toch ik dat, jere. Maar mijn hout nou weer, want daar kan ik echt van genieten.